Hoi, welkom op mijn YouTube-kanaal. Als ik bezig ben met mijn Commodore 64, zoals nu, hier staat hij, hè, en ik heb geluid nodig voor een spelletje of zo, dan gebruik ik eigenlijk meestal een oude PC-speaker die hier staat. Dat is deze. En die is aangesloten op de geluidsuitgang. En zo heb ik dan geluid. Geluid van de Commodore door dat boxje. Normaal gesproken sluit je natuurlijk een Commodore aan op een televisie. Maar dat heb ik hier niet. Ik heb gewoon via een USB capture kaartje vang ik het beeld af op mijn computermonitor. En het geluid doe ik dus gewoon via zo'n boxje. Maar dat boxje, dat is laatst gevallen. En hij is eigenlijk stuk. En hij stoort ook altijd. En de volumeknop is heel erg slecht aan het worden. Die kraakt en soms moet je een beetje tikken voordat hij het gaat doen. Dus ik dacht, misschien is het leuk om een klein speakertje te maken met daarin een versterkertje en een extra uitgang op lijnniveau. Zodat ik het geluid eigenlijk kan doorvoeren naar mijn computer om eigenlijk ook het geluid op die manier te kunnen capturen. Dus dat is het project van deze week of deze keer. Misschien niet zo heel spannend, maar het hoort allemaal bij de hobby. Dus aan de slag. Het is natuurlijk ook een heel oud rot boxje. En hij is ook verkleurd. En af en toe valt het geluid uit zoals nu. En dan doe ik even dit. En dan doet hij het weer. Nou, het is dus hoog tijd om iets nieuws te maken, hè? Misschien gebruik ik het speakertje wel. Want dat is eigenlijk best goed. Klinkt best leuk zo. Ik zou misschien ook wel het voedingje en het versterkertje kunnen gebruiken. Wat erin zit. Maar ik ga hem openmaken. Kijken wat erin zit. En kijken wat we kunnen gebruiken. Ik heb het luidsprekertje helemaal uit elkaar gehaald. En eigenlijk het enige wat ik wil hergebruiken is het speakertje. De rest is eigenlijk allemaal oude troep. Ik heb even uit de schuur. Ik had nog in de voorraad dit kleine versterkertje gehaald. En ik heb er een potmetertje aan gehangen om het volume een beetje te kunnen instellen. En deze draden gaan dus naar de uitgang van de Commodore. En het werkt. Als ik een kastje bouw om het luidsprekertje, zal het geluid een beetje beter worden. Dan komen de bassen altijd wat beter uit. Maar de testopstelling werkt dus. Ik heb de testopstelling nog een keertje opgebouwd, want ik vond in een schuur nog een leuke potmeter met ingebouwde schakelaar. Die heb ik een keertje overgehouden van een gitaarversterker reparatie. En die is nu ook handig, want dan heb ik gelijk een aan-uitschakelaar voor mijn boxje straks. Ik had alleen de indruk dat het signaal uit de Commodore een beetje erg hoog is. Dat er erg veel volume komt uit die Commodore. Nou, dat blijkt ook wel. Ik heb even de oscilloscoop eraan gehangen. En er komt behoorlijk wat signaal uit. Piek, 2,8 volt nu. Dat is best hoog voor een lijnlevel. Een cd-speler die geeft je ongeveer de helft. Dus dat is best veel wat hier uitkomt. Dat zorgt er ook voor dat ik die potmeter maar een heel klein beetje hoef open te draaien. En dan zit ik gelijk eigenlijk al aan het maximale volume wat prettig klinkt. Als ik hem nog verder open draai, begint het flink te oversturen. Kan ik wel even doen. Nou, het klinkt niet echt prettig meer. Dus zo hard hoeft hij echt niet te kunnen. Dus het lijkt me ook wel verstandig dus om dit signaal sowieso al een beetje te knijpen. Want ik denk ook als ik dit rechtstreeks de computer invoer om het uiteindelijk op te nemen. Ja, dan gaat het denk ik ook al heel snel overstuurd klinken. Dus een beetje knijpen hier kan geen kwaad. Ik heb er nog even een potmeter tussen gezet. Nou ja, gefrankensteind. En nu is het audiosignaal een heel stuk lager. We zitten nu ongeveer op 800 millivolt piek. Dus een heel stuk lager, onder een volt. En dat is op zich prima. Nu kan je tenminste een beetje een draai geven aan die potmeter. En dat geeft wat beter gevoel. Anders zit je de hele tijd zo in het begin van die potmeter te clearen. Van het bereik van die potmeter.
dit is iets beter. Nou, ik ga het zo meteen weer uit elkaar slopen hoor. De bedoeling was om met behulp van die potmeter nu dus te bepalen wat voor een weerstandwaarde ik ertussen ga zetten. En ik zal zo meteen een schemaatje laten zien. Om dat lijnniveau nu dus een beetje naar beneden te brengen. Ik had nog een luidsprekertje gevonden in de schuur, deze. Maar die klonk niet beter. Ik had er wel wat betere verwachtingen van. Hij kwam namelijk uit een flatscreen televisie. Maar nee, hij klinkt helemaal niet beter. Deze klinkt beter. Ik ben bezig in Tinkercad om een klein boxje te ontwerpen. Voor het nieuwe versterkertje, of voor het nieuwe luidsprekertje eigenlijk. En dit is dus 12 centimeter breed en ongeveer 15 hoog. Nou, hier aan de binnenkant zien we de luidspreker zitten. En het potmetertje met de schakelaar. Dat grijze kastje, dat stelt eigenlijk de voeding voor. En hier nog ruimte genoeg voor het printplaatje. Ik weet nog niet hoe ik dat ga monteren. En ik moet ook nog ergens aan de zijkant een plekje vinden voor de ingang en de uitgang. Maar het gaat me nu eigenlijk vooral even om de voorkant. Want die wil ik namelijk gaan uitfrezen uit hout op de X-carve. Dus ik ga het niet printen of zo. Ik wil dat gaan frezen. Dat voorpaneeltje wil ik graag uitfrezen. En daarom heb ik dat modelletje vanuit Tinkercad ingeladen in Desk Proto 7.1. Dat is een programma om dus die toolpaden te berekenen. Het is geen gratis programma, maar ze hebben wel een gratis versie met beperkte mogelijkheden. En ik ga eens testen of dat een beetje werkt. Als het heel goed werkt, dan heb ik best wel wat geld ervoor over om het te kopen. Maar ik probeer eerst even die gratis versie. Ik weet dat dit ook kan met Fusion 360. Dat hoeven de Windows gebruikers mij echt niet te vertellen. Maar ik ben een Linux gebruiker, geen Windows. Dus ja, ik doe het met iets andere tools. Het grote verschil met de betaalde versie van deze tool is dat je niet meerdere operaties kan doen op hetzelfde werkstuk. Normaal gesproken zou je eerst een grove operatie doen om het grootste gedeelte van het materiaal weg te frezen met een grovere frees of met grovere instellingen. En daarna een zogenaamde finishing pass, zoals we hier zien, finishing. En daarmee doe je met wat fijnere instellingen en misschien ook een fijner freesje de laatste behandeling. En dan krijg je het mooie oppervlakte. Maar ja, die finishing pass die duurt veel langer omdat die kleinere stapjes neemt. En daarmee wil je dus eigenlijk niet het hele werkstuk doen. Maar dat is wel wat deze gratis tool dus aanbiedt. Dus die biedt alleen maar een finishing pass aan. Maar je kan natuurlijk wel zelf de instellingen daarvan veranderen. Wat ik dus doe in eerste instantie. Wat ik eerst heb gedaan trouwens, is de distance between toolpath en de step size een beetje grover zetten. Want die stond eerst op dit diameter gedeelte 17. Ik heb een 3 mm freesje. Oké. Dus dan ziet het allemaal wat fraaier uit. Zie je, een stuk fijner gefreesd. Maar ja, dit duurt echt heel erg lang als je dit gaat frezen. Daar heb ik even geen geduld voor, zeker niet voor een testje. Dus ik zet hem even op een stuk grover. 1 mm stapgrootte. En dan wordt het een stuk grover. En wat ik nog even moet veranderen, is als ik dit nu zou starten, dan probeert hij dus in één keer de volledige diepte uit te frezen. Nou, dat is niet echt, dat gaat niet lukken. Dat is niet echt een goed idee. Dus ik ga het in meerdere stappen doen. Dus ik ga hier zeggen, doe eerst maar eens een pass tot 6 mm diepte. 6. Dat is al diep zat volgens mij. Zo maar eventjes. Kijk, dat is dus de eerste pass. Die file die sla ik op. Write NC file. Front 1. Ja. En daarna maak ik de volgende pass. Tot min 12. Oké. Dat is dus pass front 2. Yes. Dan min 18. En dan de volledige diepte min 23.
Zo. Nou, dit ga ik inladen in de freesmachine en eens kijken wat eruit komt. Dit zijn beelden van de eerste rondgang. En je ziet een beetje in het midden van het beeld, kan ik het aanwijzen. Ja, hier zie je een beetje een streep lopen. Ik heb daar een foutje gemaakt. Ik moest daar de frees een keertje opnieuw starten. Maar daar had ik van geleerd en daarna ging het eigenlijk vrij soepel. Dit is naar de eerste gang en je ziet heel goed die stapjes die de frees maakt van een millimeter. Dus je ziet een beetje die lage resolutie. Dit is volgens mij naar de tweede freesgang. Erg leuk om met de stofzuiger het op te ruimen en te zien wat eronder zit. Dus we zijn een beetje halverwege nu. En dit is helemaal aan het eind na de vierde, geloof ik, hè? Na de vierde gang. En ik heb een klein gaatje geboord om te kijken hoe diep we nog moesten. Hoe ver ik van de bodem af zat. Nou, dit was natuurlijk prima. Ik heb het zo gehouden. Ik heb hem uit het stukje hout bevrijd. En even met de handrouter heb ik die grote cirkel eruit gehaald. En daarna was het een heleboel schuurwerk. En ik vond het ook erg leuk om te zien hoeveel het lijkt op de simulatie. Als ik het beeld even stilzet hier. En ik pak even de simulatie erbij. Ik zal deze wat kleiner maken, denk ik. Zo, alles even op één scherm. En hier hadden we de simulatie. Nou, je ziet gewoon die grove resolutie. Die zie je helemaal terugkomen in het hout. Het is echt zoals het voorspeld is, zo ziet het er ook uit. Je ziet ook dat dat kleine rondje hier, waar de volumeknop in gaat vallen, dat is een beetje eivormig. Nou, dat is in het echt ook zo. En dat gaatje zit ook niet helemaal perfect in het midden, net hoe die uitkwam in zijn millimeter stapjes natuurlijk. En dat is ook zo. Dat is echt opvallend nauwkeurig. Het kan natuurlijk ook haast niet anders, want die machine die volgt dezelfde toolpaden als de simulatie. Dus ja, dan moet het wel uitkomen. Dan heb ik nog een beetje een shot. Ja, deze. Kijk, zie je. Dan zie je ook dat het... Zie je wel een beetje dat het gaatje een beetje eivormig is. Nou, zoals ik al zei, ik heb hem hierna uit het hout bevrijd. En daarna volgt een heleboel schuurwerk. Kijk, nu begint het ergens op te lijken. Ik ben een stapje verder zoals je ziet. Ik heb de rest van het kastje gemaakt van 9 mm materiaal. Ik had in de tekening 12, maar het is 9 geworden. Dat is dik zat. En je ziet dat ik heel wat heb geschuurd om het allemaal mooi glad te krijgen. Dus ja, het begint echt begint leuk te worden. Nou, dat luidsprekertje, dat moet er weer uit. Want ik wil dat ding gaan lakken. Ik wil hem een beetje kleur geven. Zodat het een beetje chic lijkt. En dan wordt het volgens mij een heel leuk luidsprekerboxje. Nou, het begint te werken zoals je ziet. Ik heb het boxje donker gelakt. En hier zitten de aansluitingen voor de ingang en de uitgang. En hier een netsnoer. En ja, het begint te werken. Maar zoals je ziet is er een heleboel storing in beeld. En dat komt echt uit het boxje. Kijk maar, als ik hem eruit trek, dan is het er één keer weg. Ik denk dat de voeding nogal wat storing veroorzaakt. En dat helaas ook doorgeeft via het geluidsnoer weer terug aan de Commodore. Dat is een beetje jammer, dat was niet de bedoeling. Dus ik denk dat ik eerst een andere voeding ga inbouwen. Of even aansluiten. Er zit nu zo'n Chinese schakelende voeding in. Die zijn behoorlijk goedkoop. Deze is 12 volt, 5 ampère. Dat is natuurlijk veel te veel. Of tenminste, dat is een beetje overdaad. 12 volt, 1 ampère was ook wel genoeg geweest. Maar goed, deze heb ik ingebouwd. Maar die ga ik dus nu eerst weer uitbouwen. En kijken of een andere voeding een beter resultaat geeft. Nou, ja, opgelost. Ik had eerlijk gezegd niet verwacht dat het zo makkelijk zou zijn. Ik heb gewoon een alternatieve voeding ingebouwd. Nu een 12 volt 2 ampère. En het is opgelost. Ik had eerlijk gezegd verwacht dat ik naar zo'n externe voeding had gemoeten. Dus ik had al zo'n contrapluchtje meegenomen om in te bouwen. Maar
Ik had ook nog een 12 volt 2 ampère voeding liggen. Ik zal hem zo meteen even laten zien. En die zit er nu in en het is opgelost. Dat is dus deze voeding. Die had ik nog liggen. Ik heb geen idee waarom ik hem ooit heb gekocht. Maar hij kwam nu goed van pas. Met het achterkantje eraf kunnen we even naar binnen kijken. Aan de achterkant van het luidsprekertje. Hier zit dus die voeding die nog los ligt. Die moet ik even vastzetten met wat hete lijm. Daar komt dus het netsnoer binnen. Kijk, en die maakt nu een lus. Daar bind ik zo meteen een tie-wrap omheen. En dan kan je hem niet meer naar buiten trekken. Als een soort trekontlasting. Hier is mijn versterkertje. En daar de ingang en daarachter de uitgang. Ja, het wordt gelijk een dradenbende, hè. Het is een beetje priegelig aansluiten. Daar zit mijn potmeter met schakelaar. Ik heb nog een mooi achterkantje gemaakt. Die kan erop met 4 schroefjes gaat die vast. En hier nog even een blik op de voorkant. Je hebt nog het schema van me te goed. Dus bij deze. In het midden hier zien we dat versterkertje. Het is een zogenaamde, ja, hoe noemen ze dat? Klasse D versterker of zo. Het zijn van die chippies die geen koeling nodig hebben en toch behoorlijk wat vermogen kunnen uitspugen. Maar je moet er geen wonderen van verwachten hoor. Maar voor dit soort dingen is het wel leuk, voor de hobby. Het is dus de XHM181. Te vinden op AliExpress. Daarop sluit je dus 2 luidsprekertjes aan. Ja, ik maar eentje, maar hij is stereo. En een voeding. Er zit nog een schakelaartje op, dat is een mute schakelaar. Als je deze 2 pootjes met elkaar verbindt, dan gaat de versterker uit. En hier zit de ingang. Nou, en dan komt hier dus het audiosignaal binnen op een van mijn tulp ingangen. En die gaat eerst door een soort spanningsdeler om het signaal dus een beetje kleiner te maken. Want het was wel erg hoog. Dat heb ik laten zien, hè, op de oscilloscoop. Nou, dan gaat hier die potmeter in. En dat is bij voorkeur een logaritmische potmeter. Dat is in mijn geval niet zo. En dat helpt ook niet met het afstellen van het geluid, wat ik eerder liet zien, tot het een beetje gevoelig is. Je kan beter een logaritmische potmeter gebruiken in plaats van een lineaire. Omdat dat beter past bij de manier waarop het menselijk oor geluidsniveaus ervaart. Hè? Dat is meer een logaritmische schaal. Dus daarom zie je in veel audiotoepassingen logaritmische potmeters. Nou, gek genoeg was deze, die toch echt voor een gitaarversterker bedoeld is, niet logaritmisch, maar lineair. Dus nou ja, het is niet anders. Maar dit is dus het hele schema. Hier komt die 12 volt binnen vanaf de voeding. Dat schakelaar zit dus in mijn potmeter gebouwd. En meer is het eigenlijk niet. Zo, ik heb het boxje opgehangen hier achter me aan de muur. Want ik wil niet dat het ruimte inneemt op mijn bureau. Maar nu heb ik dus weer mooi geluid voor mijn Commodore 64. Oh, en dat maakt het spelletje Pac-Man toch wel een stuk leuker, hè? Game over.